Er is van de ODI-strekking van 2024, ik ga één bladje erbij, is er nog in Friesland meer dan €174.000 net ophellen. Ja, nee, die ben ik Ja. nog vergeten. Ja, Ja, die mag nog. Die mag nog even. Nijsmakkers. Maar Roelof de Vries. Dit is Nijsmakkers, een podcast over het Libben en het Nijs in Friesland. En dan praat ik weer met mijn maten. In deze podcast krijgt de volgende drie emoties weer vaak de prijs van Ien. Om te beginnen met Janko Christen, Quinten Tarantino van Sint-Anne. Met Arjen Bossi Boslaar, de Gerry Eikhoff van Marm. En Siebrand Gasdijk, de Euzan Akjol van de Harkema. En mijn naam is Roelof de Vries, de Wilfred Gené van Massum. Nou, Marm is goed, dat is ik voor het eerst. Hey. Oh, ik dacht dat het... Gewoon wij serieus- Halm, verder. Ik dacht serieus dat het verder werd. Blij precies, met blij, z'n hier. met- Ik dacht serieus dat ik het fout deed. Nee, het is Maar Marm. irriteerde. Knap. Ik werd dus vrienden week bij een bijbeenputje. Lekker. Ik ben integeren. Werd ik dus Wilfred Gené neemt. Maar is dat een compliment of een belediging? Het lijkt erop wat wie het van Putsie. Moest het ergens jongen, want dan is het een belediging. Nou, ik ben ook gesprek leiden, zoals dit ongeveer, maar dan Nee, dat serieus. dat ken geen wel. Het is net een hele aimabele man. Dus in Dat die niet. zin... En warme persoonlijkheid. ik denk net dat het een compliment is, nee. Het is won naar ouder en envelop geen ontvangst nemen oprotten. Dat Meestal wel. Ja, Dit keer trouwens dus net, maar- dat past dan wel. Ja. Jongens, waar goed nice. Ja, ik heb het. Super goed nice. Ik begin vast mijn applaus. We hebben hier een man aan tafel. Die we vanaf nou master nemen kennen. Ja. Zo. Siebrand Gasdijk had zijn diploma hellen. Jongens, Dank wel. ja, Dank wel. fotootje erbij. Ik op Ja. het trapje in Grace op de tribune, de trap van de rug. Ja, van het academiegebouw. De mensen die dat zien, dat is de foto die we even Ja, zetten. mooi hè. Wat had je toch van diploma hellen, jongen? De master journalistiek. Echt weer? Ja, Zo. Dus eigenlijk was je nou pas echt zitten. eigenlijk na 8 jaar Omroep Friesland Ja. ben ik nou pas afgestudeerd. 18 om Friesland en daarvoor al hoeveel in je studie? Ja, dat voor echt best wel lang. Maar de opleiding, ik wie correct begonnen om mijn master voordat ik hier bij de omroep kwam. Bel de omroep, we gaan een baan voor die. Dat zei ik mooi. En sindsdien hier lang niks meer aan de studie doen. Tot ergens waren hier toen IME heel goed gemotiveerd had om toch weer eens aan de gang te gaan. Mijn vriendin, die ik applaus kreeg. Bedankt. Ja, ze kreeg ik al applaus bij de uitdrukking van de complete sale. Omdat, ja, zonder haar, Wie dat wie ik net begon, denk ik. Oh, dit is ik. Dit is Ah, eigenlijk... En ik moest er zelf wel om luisteren. De eerste reactie, Siebrand die het op Instagram zet. En de eerste reactie, wie van zijn vriendin? En die zei, Hè, hè. hè. En dat vet u alle reacties wel geert. Wat voor diploma's was dat eigenlijk? Fietsendiploma, zwemdiploma. Meer niks? Journalistiek HBO. En dan maar dan heb je een master journalistiek en dan komt ze aan deze tafel. Je had hem net nodig verder. Nee, dat is heel mooi om te hebben. Eigenlijk is hij nou te heeg oplaten voor deze Ja, tafel aan, maar nog verder. Ja, wat voor diploma zei je dan? Ja, HBO-journalistiek. Ja. Dan ben wij bachelors. Nee, dat is wat hoors, toch? Ja, oh ja. Ja, bon. Als dat Oh. bachelordiploma is, hoor. Dat ja. zoest nou toch witte matten. Ja. Ik heb communicatie. HBO. Als je Maar je is afstudeerrichting AV. Audiovisueel Jo. specialist. Oh, ja. Oh. En dat best wel. Ja. Wat was dat volgens mij die? Nou, een glanzende carrière in de AV-sector. Friesland. Jouw toe is meestal geïnterviewd door Friesland heen. Onder de oor. Jongens, ik neem hem net van dit, de Quentin Tarantino van Sint-Anne. Ik nou Zo. eens. Want ik had hier films zien deze week. Ja. Maar Tarantino had het hem zelf ook onleerd, toch vooral? Ja, dat is net een andere manier om films of reportages te maken om dat te leren toch toen het een keer te doen. Dat klopt, ja. Waarvan jullie weer in het Cambuurstadion, Aron de Vreed? Ja, Ik, Bossie, Siebrand ook net. Ik net. In Wol-Us, Ik maar die weer in Grains. Oh. Ja, festival, optreden. Waar is die er? iets cultureels. was sterk hoor, hè? Ah. Nee, goed net. Oké, diplomaatje. Ja, dat wie van de week. Maar goed, net in het Cambuurstadion. Maar ben, Jimbo. je veilig thuiskomen? Ja, voor het eind van de wedstrijd. Wat voor druk je er weer in de rel? Nou ja, ja, iedereen had het wel maken. Die maakt het dan uitlezen? Nee, toch? Nee. In een rel. Nee. Ja. Maar, Te triest voor worden. ja. Wist er wel wat van? Ik vind er van alles van. Ja, hoe even... Nou, Gewoon jij de bron hebben er in de podcast ook hoe praten. En eigenlijk is elk woord aandacht aan dit soort figuren is eigenlijk wel te volle, want het is diep triest. Alleen nog van mij persoonlijk, ik zie het in het stadion en dan yes dus op een gegeven moment niks meer. Hè? Ik bedoel, er komt geen communicatie. Ik weet niet hoe zo dat beleefd dat Janko, maar er komt geen speaker van, nou ja, we wachten hier op het toelis met de Trijenhoek of hoe een jaloeren beginnen we weer of helemaal niks. En op een gegeven moment, ja, ben wij echt maar gewoon een hoes geven. Ja, er komt geen informatie meer. Als ze nou vierde spelen of net, ik weet het net.
Toen was het einde dus net zoen. Want ze naar wat hier, Jelle Hoer trekt. Nee, dat heb ik net op langer, televisie, ja. die laatste 3 minuten. Ja, ik loop 89 vetjes die de klok bij ze weer verder gingen. Dat heb ik dus nog zo'n die laatste 10 minuten. Dat was nog een fantastisch artikel op de website. Ik had even Minuut tot minuut. van minuut tot minuut, jongen. En dan, als ik het goed onthouden, heb je het zo'n 50 minuten nadat het stil waard. Zo. Ehm Ja, dus het Wie de diploma wedstrijd- van Helle. weer de wedstrijd uitspelen, joh ik. Dus nou ja, vlak daarvoor op neerbegang, per minuut blessure die het. Nou ja, oké. Maar het best meest lang, ja. trieste vind ik... je heli bij 15.000 meter, of nou iets minder, 14.000 meter en nog een geval. Je heli zo'n gevoel van zo'n overwinning helemaal fut. Je feestje wordt echt bedongen totdat dit gebeurt. Ik bedoel, ik weet Janko Doviest, maar die zoon daarheen, de Golden Hoes. Ja. Nou, goed net. Maar, Nou ja, maar goed, ja, die ging op een gegeven moment naar de wc. En toen kwam ik correct tussen al die lui van Noord. Die bezochten natuurlijk bij die aardesporters te komen. En hij kwam er precies tussenin, in die kudde. Jongens van Tretjen. Ja, dus toen kwamen we waarom en hij wilde ik futsoort van jonkje, ging hier maar even bij, want dus toen kwam hij erbij bij en toen zei ik van nou dan gaan we nou direct naar huis, dan heeft ik geen zin om maar een jonkje vertretje om daarin. Ja. nou, dat vind ik nog het meest trieste. Dat je dus de hele joen, het hele feest van zo'n overwinning, want het wint natuurlijk een geweldige overwinning op de koprenner, dat is bedongen van heel soort mensen. En dat is het meest trieste resultaat van zo'n joen. Ja, dat wist ik nog haast belutsen bij de Rel en Janko. Ik ben de onstichter. Nee, maar dat weer wel vrij curieus. Want zo, wij gingen altijd maar eens fjouwen en dan weer er een die koer en mij, dan weer er Noor en die hier werden allemaal nam. Dus Zo. ja, dus die man nemen wij een Piet, maar die Ja. Piet wie mij en Piet die werkt bij de politie, toevallig bij supporters afdeling. Dus nou prima. Dus wij zorgen die wedstrijd en jawel, op een gegeven moment gebeurt er het een en ander. Dus Piet zei van nou, ben jongens, ik ga toch maar even kijken. Dus, nou, best. Dus wij hebben Piet voor de rest net mission. En dan oren daar is, zorg ik op vi.nl lezen en nu.nl lezen al die berichten. En wist ik er op een foto, u is Piet, die ADO-supporter met zijn bloedneus van het veld weggeleid. Dus dat wie op zich Team Piet. curieus. Ja. Ja. En Ja, wie wel bijzonder, want er wie dus een jongen die naar de wien voor mij 12 het hek in de klom uiteindelijk, denk ik, 12. Ja, Ian volgens mij. Nou, en die is helemaal door dat hek in de klomp van 12 Ja, meter heeg, denk ja. ik. En dan dat ik weer naar beneden tak kletteren. Ja. En daarna ging je, bezocht hij Ja, iets ja. een stuk of 30 of 40 Ja. Cambuur-hooligans. Zo. Ja. Wel respect. ja, Dapper, ja. ja. Nee? Dapper. Ja. En een beetje dom. Drugs tot rare dingen, maar die zit ik dan. Ja. Oh, jong. En ik gooi Maar er die dikke is bloedneus aan. van Ja. er wie een jongen op social media, op Instagram, die zie je goed en die had alles filmen. Ja. Is ik de zin, op een gegeven moment is een steward die het soort van heel op hem leidt, joh, om hem te beschermen, maar ja, dat win het best. Nee. En die had dan wat Cambuur supporters chin uiteindelijk, die daar inderdaad in diezelfde gracht zien daarvoor het ADO vaak. Maar kopschoppen en zei ik? Of? Nou ja, op elke mogelijke manier beziek je in het rijtje inderdaad. En dat is, had je mij een heel grote groep bent, in Ian. Tuurlijk, het is dom van diegene, maar Ja. ja, Ja, Oh. dat, ja, maar ja, om dan ja. op deze kop te winnen, dus ik wel. Ja, nou. Weet ik wel wat 4 Ja. Dat is ik net. Ik zoek net maar. Wel een statement op zich, ja. De toptreien van Siebrandts. Ja. Ja. Hij is wel wat kwatter. Maar ik ga bellen, maar ik heb een adviseur. Ja, En die zei, ik zal zijn namen net nemen, maar hij zei wel, alle audiovormgeving vernieuwen. ja. Meer to the point of zo, toch? Korter. Ja, Mand. ja. Maar eigenlijk gewoon, wie alles gewoon heel lelijk. Ik vind dit het slechtste muziekje hè, van Deze. qua bumpers. Ja. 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 Echt verschrikkelijk. Ja, maar maar oké. Noem het treien. ja. Hoe lang zou Jim het volhouden als de stroom uitvalt? Oh ja, krijgen we dat weer. Krijgen we dat weer? is, Ja, het gangen weer hoe. Ja. Het leidt erom. Waar leidt het dan? Nou, is het nachts? Nou, dan had ik het wel vrij lang vol. Zo, wij hebben natuurlijk beleefd lezen, maar die, Hier in jou, ja. maar die kraantje en die meestal. Ja, dat wie er weer Frans en toen hier een deel van jou. Ja, en wat mij heel erg opvoel is dat en afvoel is dat je de stroom valt uit prima, maar dan valt ik je mobieltje de internet Ja. uit, omdat al die KPN-masten neem het maar op, ik uitvallen. Dus daar is geen idee meer wat de reden van de stroomuitval is. Want daar is gewoon geen internet meer. Nee. Dus, en uiteraard, dus dan ik in radio of tv. Dus dat wist ik net op de hichte van wat er los is en hoe lang het nog wordt. Ja. Dat Dit is wie heel benauwd vervelend. dat de rust nog een poort staan. Nee, dat net. Ik wist wel dat, maar het is wel, ja, hoe lang gaat het nog door in? Ja.
En uiteindelijk, wat weer dit? Oeres 8, Acht joh ik, als oeren het lopen, in het Ja, dus het gebied heeft zie is. jou Ja. 4 woorden door bij Ja, je stuurt ja. meestal. En gemiddeld is het ook in hier, nou ja, minder dan 9 uren. Maar men wil, de oerhiet wil, dat we 22 uren u zelfs redden kunnen. Dus dan stelt dit nog niks voor. En ik is in West nou al les van hast in peeroerkes. 22 uren, maar we u zelf redden kunnen. Nou, ik denk, ik leef het wel, maar volle meer als dat ik net, denk ik. Nou, Als geen stroom, denk als dat geen ik geld, ik geen- denk wel dat ik het overleef, maar ik ga dan geen voetbal op tv, Oh ja, geen nou, streamingdiensten. Ruzie maar de vrouw direct. Ja, dan maak ik, ja. Eerste, tweede, derde levensbehoefte heeft dan direct al, ja. maar eten, drinken, ja. Ja, ik, het ging gas om op de eten te sieren. Ik ken ik net langs zonder eten. nee. Nou, Ik 22 zou heel uren, gauw heel ongelukkig worden, denk Ja. ik, dat vooral. het maar 22 uren, daar is een reden voor, zei het Jeroen Gebben van de veiligheidsregio. Oerit heeft ook ongeveer 22 uur nodig om weer paraat te staan. Want wij moeten dus ook weer opnieuw tariëren. Wij hebben geen stroom dan op zo'n moment, dus wij moeten u bij helpen. En daar hebben we gewoon tijd voor nodig met elkaar. We hebben zien, hè, maar de stroomuitval tussen de Fransen waar die mers waar zit met troffen in, tron skip. Hebben we dik 8 uur zonder stroom zitten in Lauwert. 30.000 huishoudens. Dat is net samen wat. En hier dat nou langer worden, dan moet je hem toch eerst zelf redden. Nummer 2. Het is, we gaan staan gewoon richting Artenay. Ja. Staan gewoon richting de grote jackpots. Ga je hem laten? Nog net. Nee, ik ben anti-loterijen. Ja. Belasting is belasting voor de dommen. Zo. Oeh, Ik heb elke keer wel altijd sloten. Ja, een box Ja, tussen hier, Janko en Roelof. Ja. Doe haast altijd hartstikke wel spriers en helst het dan ik op. Want als ik prijs heb, ik het wel op, ja. Want daar wil ik heen. Er is van de AD-strekking van 2024, ik ga één bladje erbij, is er nog in Friesland meer dan €174.000 net ophellen. Ja, nee, die ben ik Ja. nog vergeten. Ja, dat Ja, klopt. oh ja, Maar die mag nog. die mag ja. nog even. Maar verder, Ja, Echt weer, is dat volle? Ja. Haast nog ont AD is dat je Die dit had hier ik al ont dom te ophellen. winnen dus. Ja, in heel Nederland gaat het om €4,4 miljoen. Zo, Een prijsgeld van de vorige AD-strekking dat net op hel is. Ik geloof dat het, ze had net, Staatsloterij had net bekendmaken als het om prijsjes van 10, al je prijsjes van €10 gaat of dat er grote prijzen tussen zitten. Dan snap ik het. Als je, nou, ik heb keer- wel eens horen, dan heb je inderdaad voor €80 een lotten en dan win je €4. Dat je denkt, ja, daarvoor is net speciaal waarom om het op te hellen. Maar ja, Dat is dom. uiteindelijk hellen ze het wel een keer op, maar... Wat wel mooi is, als ze net op hel is, gaat het naar het goede doel. Nou, dus Hier? dat het is- zei de Staatsloterij. Nee, dat mogen ze maar De doen. Nederlandse staat, zeker. Ja. Dat is dan de... Maar ik ben master journalistiek, dus ik zit in de gaten houden. Noem maar niet in. Nummer 1. Het is een heel dikke hit op socials, al in oren naar de verkiezingen. Een nee-account. Oer Angela Soepoer. Oh ja. Ja, wist direct welke toe haar. Het fanaccount. Het fan-account, het omroep, het Angela Soepoer cult-account. Is in een paar weken hier in oren naar de verkiezingen is dat ontploft in bepaalde groepen, in bepaalde... Meer volgers van algoritmes. Soepoeren stemmen voor de FNP. Dat weer het idee, ja. Maar de vraag is natuurlijk, waar zit er daarachter? Uw collega's van de socials die helpen onderzoek West. En die ben begaan bij bouwers Angela Soeboer zelfs. Ik ga werkelijk weer geen idee. Geen idee. Geen idee. Nou, er zitten nou best wel heel aardige dingen tussen. Maar ik weet dus oprecht net wat ik ben. Ik ben al de hele dag onderwijs op zoek naar de Angela Soepelkult, maar we kunnen dus even wel komen. Angela Soeber Kult. Een wieren kult. Nee, volgens mij hebben ze vol de cult. Ja, wat was het? Angela Soeboer! Wat moet ze weten? Wat is essentieel? Ik ga niet lang terug dat Angela Soeboer president is van Friesland vrij. Ja, ik heb het filmpje gezien. Dat is echt Ja. leuk. Haar collega's leuk Had niet in. er leuk een mooi Basje Nader aan deuntje eronder. Ah, die is altijd goed. Oh, de baron deed trouwens. Ja, de bron is die. Oh, ja. man. Maar gaan ze hem nou voelen? Weet ze nou wie achter is? Ja, ze uiteindelijk best dus aan het kwam. Ik ben een jong groepje van 4-6 man met grote oranje button en een grote Echte? echte button. Crackers Angela Soeboer zelfs. En die zitten al je achteraan. Maar we weten eigenlijk nog steeds het water binnen wetsenwak. Nee, maar ze geen krijgslang trots dat Angela Soeboer president is. Nou, dan willen we nog lang verrast met dit soort Ja. filmpjes. De trein van Siebrand, jongens. We gaan dan een foto, maar het mooi brengt je naar de FNP. Want die doet, als het onder partijbestuur luidt, net meer mooi onder de tweede Kamerverkiezing. Het was geen succes, want de FNP kreeg net meer als goed 9.000 stemmen. Wiels er 20.000 nederbieden van een zit in de Kamer. Oeps. Ja. Ben je nou ook teleurgesteld dat ze net waarschijnlijk net weer mooi doen? Nee, maar ik vind het wel goed dat ze het bezocht hebben.
En ik vind, want ik had er altijd wel, daar snap ik, maar ik heb er altijd wel een soort sympathie voor. Hè, ik underdog. Ik maar mijn films en maar het heerlied ooit en maar dat soort rare dingen. Dat je gewoon eens wat muziek inleven om ja. En dit ging dan mis. Maar Als dit programma. ja, precies. maar gewoon eens wat muziek. Kan ik een keer misgaan? Ja, nou ja, dat Dat gaat heeft er de mis. partij 12 heel ton kosten. Dat is zo'n heel soort filmsformatie. Ja, maar nee, maar dat toch, ja, maar misschien hier ik wel dit of dat. Ja, je muziek een keer wat in leven. Zo is Het het scheelt leven. net een soort. Alleen Nee. het wie natuurlijk wel inderdaad. Jens zegt het is het bij lange na net helle en ze willen ook 1 keer in de landelijke media weg, 2 keer, 1 keer moet je goed zien naar Den Haag en de andere keer zien ze in een reportage van Nieuwsuur. En toen weet je hoe ze in Maastricht staan. En toen hingen ze de Nederlandstalige flyers vierten. Dus toen stien ze Friestalige flyers uit te delen in Maastricht. Dat die mensen niet dachten, nou ja, wat moet ik hier in hemelsnaam mee? Is dat kentekenend? Ik denk dat het uiteindelijk kenmerkend is voor de hele campagne en wat het uiteindelijk worden is. Je kunt stemmen op de FNP. Je kon vroeger ik stemmen op de CPN, de Communistische Partij in Nederland. En dan denk je van, nou, dat bestaat daar meer. Nou ja, dat bestaat eigenlijk nog wel. Want Reense Visser, hij komt van de Lemmer. Hij is namelijk al 55 jaar, echt weer, 55 jaar zit hij in de gemeente van de Lemmer. En hij is daarmee de langstzittende rietslid in Nederland. Ja, dat scoort net. Nou ja, Lemmer nee, ik natuurlijk. scoorde net, maar ja, al in verschillende nou, gemeenten best. Maar inderdaad, Ik hoor alles. die nuance net laatje. Hij werd in 1970 dus al lid van de Communistische Partij. En ja, Janko, daar had je mooi interviewd. Natuurlijk. Ja, waar net. Hoe wie dat? Wat voor ervaring wie dat? Nou, het is wel een geweldige vent. En het geheim van deze Visser is, want er wordt natuurlijk nergens meer stemd op de Communistische Vast niet, Partij, nee. maar wel waar hij altijd is. En dat komt omdat, nou ja, ik heb toen een reportage willen maken en toen ging ik een mooi. Maar hij had bijvoorbeeld, wat hij doet, is hij had een chauffeur bijvoorbeeld, terwijl die huurt ik gewoon een beetje zwart in. En maar dan, dat is gewoon een, €24 per rit, hè? ja, precies. Russische Lada Ja, waarschijnlijk. maar dan zo'n man die had gewoon geen werk, die had geen ding. En hij jouwt die man elke keer die €24. Die had dan een baan, die had een beetje eigenwaarde. En zo gaat hij mooi naar die vergaderingen en de orenmeesters die hij helpt. Hij helpt de hele week met het invullen van de belastingpapieren en dat soort dingen. Zo hij went het echt in zijn volksziek. Oftewel, hij had het communistische gedachtegoed, zeg maar in zijn dagelijks leven is hij dat ik helemaal. Hij houdt is in die zin, ze hield voor het helpt in mensen en dat soort dingen. Dus wij linkse politici, ik wil eens beticht worden van hypocrisie en dat soort dingen. Ja, is bij hem zijn beleid en wie hij is 1 op 1 hetzelfde. En dat is zijn geheim en zijn kracht. Vingerke van Roelen en een Ja, vingerke ik van wil Arie. eerst even naar een fragment aan. Want dan woerst Janko graag een fragment uit die reportage. Ja, dat Dat was net in. dat is We gaan een fragment uit het Politbureau. ongelooflijk werkelijk. Hydroferen die binnen dus om op te komen van de mensen, en vooral van de mensen die het meest neergaan. Hij overwogen om eventueel toch aansluiting ergens oors nog te vinden. Aansluiting Ja, bedoel bij je? een andere partij, want je moet het wel er in je eentje doen. Ja, maar Dat is net de bedoeling. Hè? ik ben net lid van een andere partij, Nee. ik ben toch communist. Ja. Hè? En dat blow ik in ieder en zie Wat je zit, dat kan ze er net uit. Nee, wat hier zit en hij wies naar zijn hart, dat komt er nooit meer uit. In Ieren en zin is hij een echte communist. Ik wel mooi toch, dat zijn man zo var zijn principes en zijn Fantastisch, ja. dat Nee, vind ik zeker. wel, Alleen nog, volgens mij is dat juist wel een beetje de paradox van het hele verhaal. In mijn negen, omdat Cheerstelling is ik kon zeggen. Maar. nou ja, de cheerstelling is volgens mij dat we zitten nog maar een master aan tafel, maar het Jure Wurdenbroeken. Oké. Nou, waar Dus het de meesten die op hem stemmen, die stemmen net zozeer op het communistische gedachtegoed, die stemmen op hem. Ja. Die stemmen op Reense Visser. En die stemmen op wie hij is, wat hij Shinlit in zien. Nou ja, inderdaad, hij is een onder de meesten. Dus dat vind ik dan wel de mooie instelling in dit verhaal. Ja, hij is communist. Alleen nog, ik denk net zozeer dat er om die communistische idealen zien zit te tanken heeft. Mooi mansje. Ja, dat zeker. Weet ik wel. Hè. Dankjewel. De Vries van de Wieken. De Vries van de Wieken. Waar is deze week de Vries van de Wieken? Waar kan bij deze week weer een soort in het nijs van Douwse Kroes en Foppe de Haan? Welke Vries voel op bij Arjen Bosselaar? Ja, dat is de Willy Wortel van de Wolvenvraat. Ja, die heb ik op oefenen. De Willy Wortel van de Wolvenvraat. En dat is? Henry Hoiting. Ik weer allitererend. Henry Hoiting. Van Appelskeer. Had je wel eens interviewd, Janko? Nee. Oh. Nee? Nee, nou, Is het? het is een skippenboer.
Ja? En nou ja, ik zal appelskeer, daar is natuurlijk een heel soort les van wolven omvallen in die omkrieten. En de wolf is natuurlijk een probleem, want de meeste net volgens in dwan. Die enige was dwankist is een wolvenstek. Nou komen er heel veel meer verhalen boeten. Ja, zo'n wolvenstek helpt eigenlijk net. En deze man heeft toen het experimenteren west. En ja, die zit eigenlijk in de Jongervallei is hij een van de weinige skierboeren die het nog dwart skiep daar te houden. En hij zei, ik heb wel meer dan een IEG en onval hoorn. Want hij had experimenteerd met het wolvenstek en hij had er wat een eigen variant en een eigen draai-onjoen. Zo. En dat had er dus heel knap dien. En nou zal zien uitvinding echt door universiteiten onderzocht worden. Waarom werkt dit? Goed. Cool. Ja. Dus dat is ja. En waarom waarom werkt dat? We onderzocht, maar wat doet hij oor? Wat is speciaal als een Wat hek? hij dus blijkbaar dien had, is dat hij het op zijn stek en daar had er dan wat een tikker stroomtrieën. Maar wat er heel belangrijk bij is, heb ik begrepen, is dat hij de geur van skiep had hij in dichtbij dat stek echt met wol en skiep, dat de geur van skiep echt in dat hek zit. Maar dan wol zodanig dat zodra die wolven daar dichtbij komen, krijgen ze dus een stroomstoot. Ah. Dus beginnen ze dat te associëren bij die geur van skiep, dat mag net wezen. Want dan krijg ik dus een dikke bats op mijn kop. Dat is eigenlijk zodanig dat stinkt. Dat iets dat ik wil jij hebben, denk ik. Ja, nou ja, goed. De gewone wolvenstekken ben ik wel met stroomtrieën, maar blijkbaar de combinatie met dit en er zit ook nog een component door dat het een heel soort loert maakt. Ja, het werkt dus. En nou ja, ze maakt nou dus nog onderzoek van waarom dat werkt. Maar goed, misschien kunnen we helemaal zien dit soort er zelf voor. Samen met een wetenschappelijk medewerker van een universiteit uit Antwerpen heb ik op incidentele plekken waar een aantal aanvallen waren geweest, mijn schaapskudde en mijn raster getest met camerabeelden en gekeken hoe die wolf op het raster reageerde. En ook daar bleek dat de wolf wegbleef. Ja, dat bleek in de praktijk dus dat het werkt. En dan moet ze nog uitvinden waarom het dan werkt, want dan is het misschien nog even verbeteren en zo. Maar het stek zat hij het maken het dat gaat ik in productie en dat is van ik loop komende week of 2 weken is dat voor zo'n soort skierboeren wellicht beschikbaar. Janko, best wel team boer of team wolf? Boer. De dolfman die wolven vind ik echt belachelijk. Echt weer. Maar ik vind hun waarde litten, die wolven. Zo, dan moet er alsjeblieft op met die wolven. Hey. Ik Dan kies je toch ik net sabeltandtijgers. Die tijd hebben we te hoorn. Nou, Ja. dat gaat Nee, wel maar een beetje viert. maar ik meen het serieus. Wat maak je maar die beesten, alsjeblieft? Het is goed vanuit de Tour, hè? Wist je dat? Voor wat? Nou, voor biodiversiteit. En het feit dat die Omdat ze wolven- dan een wolf bij hebben. Ja, plus Dat is plus 1. Ik ben er niet eens door, hè? Skiep meer dan wij minien. Ja, Sibran, best wel team boer of team wolf? Team Wolf. Waarom? Nou, omdat ik het mooi vind dat er verschillende besten zijn in Friesland. Ja, zo simpel is het. Ja. En ik snap dat het heel vervelend is als je een heel soort VH-evaluatie en dat al deerbieten wordt. Maar mij zijn uitvinding, als dit inderdaad zo goed werkt, zou het bij Henry Hoiting Maar werken. als alles geen oude rastrien en Ja, whatever. dan doe je dat toch? Hier zo'n Er is, achterlijk. Ja, Nou, wie er maar En in, wolven maar dat bij binnen steeds Benelvang, meer. is dat weer goed? nee, zoek leven net wel. Ja. Maar daar komen ze in principe net, hè. De Derendiek. Oh ja. Bosje, daar komt u blij aan. Hast er wel eens verjet, de Derendiek? Halbert komt het nog. Maar nee, goed als het een grap kan maken is van zo'n serieus onderwerp. Want het is inderdaad een diek. Sorry, Nee, maar het is echt weer. Het is een diek. Ik ben er altijd. Er begint zo'n derendiek en dan dit soort grapjes eromheen. Nee. Ja, oké, hartstikke leak. Nou ja, het Sorry. is wel echt oprecht een gevaarlijk stuk diek. Het is gelukkig minder worden, want ze hadden de Arunieren al wat onder. Maar ik weet, toen ik naar de middelbare school ging, moest ik er elke dag bij Delft fietsen. En in die tijd meerdere mensen buiten te dwarren binnen ik wel deerrieden op die diek. Vooral voetgangers en fietsers die het oerstekken hoe die diek. Want op een heel soort plakken, heel donker, geen oersjog, gevaarlijke bochten, neem het alleen maar op. Wil ik vaak de hut rieden. Dus ja, ik geloof dat deputaire Matthijs de Vries woont net onder de naam Derendiek. Maar, nou ja, goed. Er Zit wel wil eens op de meerdere mensen website. deren. Ja, Ja, nee. de masterjournalistiek. Ja, nee, is dat journalistiek verantwoord dat wij dat Derendiek nemen? Ik bedoel, Bossie, Meerdere mensen- zetten beter als mij, maar als er zoveel mensen erin worden in een bepaalde periode, ja. Nee, ja, natuurlijk weet ik wil net een grap bij zo die Derendiek. Ik heb maar eens een grap hoe die. Maar, Wat is dat nou dan? Huh? Wat is dat nou aan het dan?
Nou ja, ik het nice even vertellen nog. Er wie een oproep was aan 2000 mensen in de provincie Friesland. Op de provinciale dik tussen Stiens en Holvert kwamen de aankomende jaren meerdere mensen om het leven. Vooral fietsers. Dwarsbelangen en fietsersboeren willen dat er maatregels komen. En ja, door wat ze het dan? Nou ja, volgens vier ik weet het dan natuurlijk. Ja, maatregels. Ja, ze hebben op gewoon plakken al wat. Ik kom dan maar een bij op 2 punten een gevaarlijke oerstek. Hebben ze dan zo'n middenbumper of hoe heet het, zo'n middeneiland zien maken. Dat is in ieder geval een veilig plek heeft om heel wijde diek uit te stekken. Maar wat ik zei, het is een hele donkere diek, dus meer lucht, dat zou wel helpen, denk ik. Is dat heel makkelijk dan de snelheid verlegen? Nou, snelheid Ruud bij Haarlem hebben ze een stukje daar meest niet eens nog maar 60. Maar goed, dat is alleen maar zo'n boert van ja, rieden te hut. Ja. Of zo'n green smiley van prima. Maar ja, de mast wel wat, maar die diek, denk ik, ja. Ja, het is wel ja, nogmaals, word ik in grap komen, maar het is wel een serieus probleem. Hoeveel weet je aantallen eigenlijk? Want je zit een aantal fietsers, maar nee, dat zou ik net zeggen. Dat luidt er natuurlijk ook gewoon hoe virus het erom kost. Maar is het zelf ook wel eens gewoon als de fietsers dat dit is wel. Nou, het fietspaard te bedel, dat valt wel wat daar. Dat is eigenlijk wel prima. Alleen het gaat er vooral om vanuit die diek, de mast vanuit het fietspaard, als die Feinsem komen was, als die Heiem komen was, als toestekken was, dan mast er heen. En die plakken, ja, die ben gewoon net fijn. Nee, dus dan meer rotondes, tunnels, weet ik het zetten. Nou ja, noem het maar op. Smellere dieken, dat verlegen te snel hier vaak. Want er is wel een butje deel zetten, maar je net zo hut, of jullie dit te hut. Maar je kunt van alles als de gelegenheid haast dan. Binnenvraat on verkeers of snelheidsbeperkende maatregelen. En denk om de F34 die overlenen. Ja. Diezelfde diek. Ja, nou ja, net tussen Stiens en Holvert, toch? Nou, het is meer tussen jou en Holvert in principe. Hè? Lip je die leven, maar dan beter. Nou, nog niks hoors. Nee, gaat zo goed als wat. Vorige keer had ik natuurlijk mijn lange intro net, omdat ik dan een commentaar kreeg van mensen. Maar die mensen hebben mij toen aan de hand van vorige keer net een compliment, jong. Die dat ik het net met die man rug van die? Nee, whatever. Dus voor straf krijgen we toch bij mijn intro. Dus mensen zullen hun wel afvreden waarom deze rubriek. Nou, dat is omdat ik natuurlijk al 4.000 mensen ongeveer interviewd heb. En een diepgaand interviewd. Nou, die komen maar hun wijsheden in het leven. Vervolgens denk ik in deze show van, nou, dan ken ik die wijsheden mooi bij waarom je aan onder Friese bevolking. Dus vandaar deze rubriek waarbij ik mensen vertel hoe je leven kennen. Beter. Ja. Nou, dan nu de tip. Die had er deze week dan niks mee te maken, helaas. Maar die komt gewoon in mijn eigen dijstig libben. En dat is... Geen net naar het station kan ik gaan buren als uitje. Nee. Oh, nou, hier maak ik die Chinese... oh ja. Ja. Doen, nou, ja, maar dat hebben we net operatie. We gaan nou een oren oude techniek. Oh, oké. Zult je dan niet monteren nog letter? Ja, doe maar. Oké, Janko, waarom maar wij net naar het station kan gaan buren als uitje? Nou, dat is heel weinig te beleven. Oh. Ja. Ja, en want nee, ik wie daar oude snijn in dit verband, omdat mijn zoon die is een beetje gek van trein en stations en dat soort dingen en gezelligheid en die woe daar per se hinnen. Mijn ander en ik heb pickets hem zijn, dat is niks. Maar hij woe toch. Nou ja, en het is snijn en je moet er toch erop uit. Je moet je benen hebben uitlitten. Ik zei, nou, wij stappen op een fiets. Wij gaan naar het station Kammingenbuurt. Dat is uitje. Net even met de trein. Net even met de trein. Nee. En nee, want ze maakt even niet beweging. Ja, want het is zo'n lange griezen daar. Ze maakt even eruit. Dus, ik heb helemaal die jongen in de trein. Dat is de skeer. Ja, dat hier ik eigenlijk wel een leuker idee best. Maar kies ik even de Schiphol in, want het station Kammingenbuurt, kan ik je vertellen. Is geen Schiphol? Nee, is geen Schiphol. Hij zei, ja, we waren op een fiets. Hij zei, ja, ik ben wel würdig. Ik maak dan heel straks op het station wel een AA'tje. Oh. Zei, nou, jongen, beste jongen, de heeft echt werkelijk geen idee. Maar goed, we winnen daar. En hij verbaasde hem erover dat we kregen op die ene dag winnen dat er dan geen toeristen winnen. Hij leeft, ik zei, zijn eigen wereld. Maar goed, mooi man. Moest je wat meer vertellen over die zoon? Nee, dat weet het. Dus dit is de tip, dat weer de tip. Eigenlijk maar dit stukje wat eigenlijk in de min van de uitvoering. Maar ja, mocht je nou naar deze podcast zien op YouTube, dan mag je het even liken. En maar ik ga leren van mijn adviseur dat het eigenlijk in de... Want als ik dit nou toch aan het einde van de uitvoering, dan denken mensen dat het einde van de uitvoering en dan seppen ze fort. Oh. En dat denk ik dat om door aan seppen ze net voor het maar hier de maat, want dit is nou wel het ultieme sepmoment. Ja, maar snel toch. Like eventjes op YouTube, je maakt ik eventjes sterren op Spotify en oh ja. Nee, dat is het laatste onderwerp. Goed zo. Dit wie de Nijsmakers tot volgende week. Hoi. Zijn uitlaatklep net. Oh ja.
frek! Yo! De uitlaatklep. Oh, jongens. Er staat nog in. De uitlaatklep van Roelof. Ja, elke week maak ik me weer de druk uit oer een ergernis. Oer iets wat er gebeurt in mijn leven. En ik kan je vertellen, ik ga er weer in. Ja? Ik ben in de Klamp, dat weet je, Leeuwarden Zuid. En er ben je een heel soort band. En als ik dan zit in mijn voortuintje en ik zorg daar van alles voorbij kom, dan erg ik me wel eens. Dan ben ik band van, of ze nou 6 binnen, of 12 of 13, op stepjes. Elektrische stepjes. Zing, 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 skeuren ze voorbij. En dat is dan niet, kan dan wel, maakt het nou uit dat die band daar op die stepjes voorbij skeuren. Nee, dat klopt. Maar gewoon zonder helm. En die dingen gaan soms 24 tot 30 kilometer per uur. En dan, wat is nou te zuchten? Dat is toch vet gevaarlijk. Dus ik erg me net zozeer om die band. Want die band, ja, die band, cool, elektrisch stepje. Maar wat voor debielen hebben die als ouder? En dan is er net in, hè? Ben er echt een soort, hè? Maar is die wel populair in de buurt, hè? Nee, maar ik ken meer ouders die gaan irriteren. Maar dat is echt 4 waar je de meerderheid. Ik denk dat 10 of 20% een helm komt op dat. Maar de rest scheurt er gewoon maar elektrische stepjes voorbij. En als die, maar dat is levensgevaarlijk. Dus als volst, en die kans is best wel groot, maar zo'n elektrische stepcast 8 bist. En de volst, ja, dan is gewoon de pineut natuurlijk zonder helm op. Hij is bij je in een week van die stepjes? Ik heb er nooit een band op Ik heb geen idee wat hij het... Maar dit is wat de wiekere kant van de stad, hè? Jongen, ja. Ik heb Maar hoe heb je die ding dan? Ja, dat, 24 24 Ja. Serieus? Maar dat vind ik wel hier goed, stond ja. vroeger een brommer. Nee. Oh. Maar meestal niet Sint-Anne hien wel Ja, brommers. die hier nou van die Sita's en van die Sundappen. Helmen op of net? Nee, natuurlijk niet. Dat is toch een beetje de natuur van... Ik bedoel, dat zit er toch altijd een beetje in. Nou ja, put die in als seks in best en op zo'n scooter voorbij is dan wat oors. Want ja, dan ben Ja, dat is wel wat oors. Dan ben je haast volwassen, zeg maar. En ja, maar je ziet toch in je been, doe even een helm op als je op zo'n ding van 24 km per uur rijdt. Ja, ik zou het wel aan. Ja. Nou, ik ben het wel een beetje mee eens deze keer. Nou, Bosje nog net helemaal. Maar ik wist net dat ze hutgang, want dat vind ik wel... Ja, ik ben alleen van die Aziatische dingen die ze van meuk bij het tegenkeepje. En ook Dat soort meuk, dus ook altijd wel een helm, want dat is gewoon een levensgevaarlijk spul. Dat is natuurlijk vanuit China waai. Maar skielers ik, hè? Gewoon famkes, jonkjes die ons skielen hier binnen, die dat scheurt ik voorbij, geen helm op. Nee. Maar als die band dan valt en er gebeurt iets, dat voor jou is die zelf eigenlijk Maar ik nooit. vind skieler wel wat oors als een elektrische step. Oh ja, wat denkst je hoe snel die dingen in? Ach jongens, telde ik net zo. En dat ze nou in, dan hoeft het net, maar dat ze dan draven, dan hoeft het wel. We creëren wel een generatie zonder Weston, hier. Oh ja. Zonder Viestan, ja, het is goed om even met die holle hut op de stoebrand te vallen. Dat is het net weer. Dat is goed voor die Viestan. De volgende keer zegt een helm op. Dat is nooit wat weg. Bom Ja. argument, inderdaad. Nou, ik vind skielers net een helm. Dat moet ik een keer ophouden. Zullen we er nog iets? Ja. Oké. Ja. Dit weer de Nijsmakers, want volgende week. Hoi! Nijsmakers.